Oké, iedereen. Horen jullie mij? Oké. Ik ga vandaag een verhaal vertellen. Het gaat over iemand. Hij woonde in een verlaten huis. En zijn naam was Emmy. En hij ging eens op stap in een bos. En hij wou. En toen ging hij even een kampvuur maken. En toen zag hij iemand bij een masker rondlopen. En toen ging hij terug naar huis. En toen zag hij bloed over de grond liggen. En toen ging hij naar de politie en zei: kom eens kijken in mijn huis waar het ligt. Ik was in een bos gaan wandelen, een kampvuur aan het maken. En ik had daar iemand gezien bij een masker. En de politie zei toen: misschien is dat gewoon omdat hij te veel. Ja, ik heb een hond, maar die eet soms veel te rap. Misschien kan het gewoon zijn dat hij gewoon veel te rap heeft gebeten en dan naar zijn tong heeft gebeten. En toen ging de politie weg. En toen zag jij nog een bloedspoor. En toen zag jij daar iemand dood liggen. En toen was het gebeurd. Toen ging hij naar de politie, maar de politie waren allemaal dood. En toen kwam die man met de masker terug. En toen heeft hij een mes in zijn gezicht gegooid. En dat was het verhaal.